Goedemiddag, dames en heren. We zijn vandaag in Valkenburg bij de lancering van de nieuwe positionering van de VVV Zuid-Limburg en de opening van hun nieuwe shop. Een grootste verandering na zoveel jaren. De naam dekte niet meer de lading? Klopt. Ja, we zijn, de naam VVV in Nederland is vooral zeg maar informatie verstrekken en bonnen. Ja. Maar we hebben ook een routepunt, we doen de marketing, we draaien projecten, we schrijven bidboeken, we hebben een evenementenbureau. Dus het paste niet meer bij wie we zijn. Nee. En wat veel belangrijker is, we zijn veel meer internationaal aan het gaan. Hè? Ja. En ja, dan is de naam Visit internationaal. Je hebt Visit Tuscany, Visit Berlin, Visit California. Ja. Dus je bent meer on-brand internationaal en daar willen we toch de focus op houden. Maar met pijn in het hart. Pijn in het hart. Want ja, je bent toch de oudste van het land. Daar hebben we ook besloten de statuten niet te wijzigen. Nee. Dus we blijven de oudste. Maar wat je net hebt geschetst, het is wel een hele evolutie geweest waar jullie vaak ook wel de koploper zijn geweest en willen blijven. Ja, we zijn eigenlijk vreemd. Limburg wordt ook nationaal gezien als zeg maar de voortrekkers van het toerisme. We zijn natuurlijk ook de oudste. En we hebben altijd heel veel moed gehad om te experimenteren hier in de regio. Ja. En die lijn hebben wij als organisatie voortgezet. Als je kijkt naar bepaalde bedrijven zoals Therme 2000 hier in Valkenburg. Na Nieuwe Schans ook een van de eerste met uurtoerisme en hoe ze dat ingevuld hebben. En zo zijn hier meer bedrijven die eigenlijk gewoon een vernieuwing hebben gegeven aan het toerisme in heel Nederland en soms zelfs in Europa. Dus het is mooi dat wij ertussen horen. Okay. En de rol van zo'n visitcenter, dat is wordt ook anders, of is nu ook anders? Ja, het is meer inspiratie. Kijk, de mensen hebben alle informatie mobiel via internet al gehad. Hè? Maar kijk, dit is toch wel we noemen dat een pleisterplaats Valkenburg. Er zitten ook heel veel gasten, je ziet ook de terrassen zitten vol. En we willen ze vooral hier inspireren over wat er in Zuid-Limburg te zien en te doen is. Waardoor ze een band opbouwen met de regio en denken oké, daar moet ik meer van zien van dat gebied. En daarom ook die virtual reality film. Die duurt 16, 17 minuten en vertelt de geschiedenis van Zuid-Limburg als grond van Europa. Wil je meer van onze video's zien? Abonneer je dan nu op ons YouTube kanaal. Like onze Facebookpagina en volg ons via Instagram.